Een flinke put in het centrum van Jesternij-Tjerk. Een groot pad van dorpshuis De Terp wordt afbrutsen en opnieuw opbouwd. Het gebouw was minder. Het 60 jaar in zetten. De bouwkundige constructie was minder. De warmtevlint die erdoor uit. Dus we moesten wat. En we hadden besloten om maar rigoureus te doen. Het zit er vlak te gooien en na deze tijd weer op te bouwen. Met dank aan de inzet vanuit het dorp en verschillende subsidies kan de vernijing van het dorpshuis gerealiseerd worden. Maar een week is het even klaar maar sloop. En dan zijn we zien dat we voor de crisis de fundering en de vlier erop krijgen. En dan starten we volgend jaar met de opbouw, stielconstructie, dakkenwandbeplading. En we hopen dat we 1 september de boel al hier aan de kant hebben, zodat het dorpshuis gebruikt worden kan voor het dorp. De uitdagingen bestaan eigenlijk omdat we bijbouwen aan het bestaande gebouw. En dat is nog maar de sloop extra. Dat we heel goed opletten moeten dat we het bestaande gebouw net beschadigen. En dus we bouwen om. Dus we krijgen wat lastige details qua aansluiting, qua isolatie. En dan moeten we goed denken dat we dat goed van krijgen. Het is de bedoeling dat de werkzaamheden om hier september klaar binnen. Er is er dan voortdurend echt uitdagingen voor het nieuwe dorpshuis. Als het om die hindernis gaat, de inzetbied bijvoorbeeld, dat kunnen wij hier voor een deel oplossen, als mensen maar komen willen. En daarvoor ben we weer. Ouders die het moeite hebben om hun bij een sport te leren, financieel zien, die moeten eerst straks te lonen kennen. Wij binnen het centrum van het gebied van het dorp, maar ook van de regio. Tenminste, zoveel dus en daar wil ik verstaan.